Van de morgen al de eerste sneeuwbuien en hoe sneeuwbuien sprutsen. Krekt op de dij dat Piet mij zijn winterversissing komt, vallen Joert de eerste dweilterwierte sneeuwvlakken uit de hemel. Nevens Piet een teken dat het meer winter worden zal als oren jaren. Just toch dat het wat kouder worden wil als de aanroende jaren. En ik denk dat december ik best nog wel wat sneeuw brengt, ik nog wel kelt. En dat zal in januari en februari net oorzaken. De kans dat we op redens komen is dan ook groter als oren jaren, zo denkt Piet. Volgens mij komen wij wel op redens. We krijgen winter mooi sneeuw, we krijgen winter mooi nog minstens één periode, wat langere periode dat we op redens komen. Ik denk dat dat er wel in zit. Wij weten dat het 4 vooruit is, Piet. Maar das binnen wij benijd. Hoe groot is die kans? Volgens mij 74% kans op een wat langere periode dat we op redens komen. En vanzelfs beginnen journalisten uit het hele land bij Piet zijn winterversissing hoe dat ene wordt. En wat zei Piet dan? Nou, dat ik daar niks hoe zei. Ik zei er neer toe.